zijn zo mooi geel en ze fluiten. Ik vind het gewoon gezellig. Dus ik daar om de gezelligheid? Ja, eigenlijk wel. Wat doet maar die vogels? Ja, dus naar de show en kweken. Ben je een beetje goed? Ja, ik heb veel bekers gewonnen. Dus dat is wel goed. Ja. Hoe kan het dan dat die vogels zo goed binnen? Ja, goed verzorgen. Elke dag goed schoonmaken, goed voeren, goed drinken. Ik heb soms ook een bad. Dan heb ik een ronde koepel en die zet ik erin. Doe ik er water in en dan 1 minuut later zitten ze er allemaal in. Meestal een beetje vol. Niet helemaal vol. Dan verzuipen ze. En dan loop ik er meestal weer weg, dan gaan ze er vanzelf wel in. Oké. En een paar minuten later kun je het zelf zien. En wat is de mooiste? Nou, die zit hier. Dat is deze. Dat is de kampioen van vorig jaar. En waarom is die nou zo mooi? Ja, hij zit goed in de veer. Hij is knalgeel. En hij is mooi rustig. Rustig? Ja. En hoe kruis je hem nou rustig? Nou moet je elke dag een beetje zo doen. Dan blijft hij rustig. Bij de show zitten allemaal mensen. En dan schrikt hij niet. Want dat hij dan allemaal handen van dichtbij. En nu ook. Dan leer ik ze dat. En maakt ze goed fluiten kennen? Nee, dat speelt niet mee, maar het is op de show wel leuk. Ja, dat ze fluiten. Dat is wel gezellig. En kan ze daar in trainen? Nou, op zich wel, met de radio. Maar als het een mannetje is, zingt hij wel. En als het een vrouwtje is, dan piept hij alleen. Oké. Maar de radio? Ja. Ja, dat is muziek, dat is vrolijk. En de kanarie houdt wel van vrolijk. Ja, dan ben je vrolijke beesten. Ja, op zich wel. Je hadden wel van een feestje? Ja, gezellig. En zij zit er nog een beetje bij? Ja, elke dag soort. Vind ik gezellig. Vooral als muziek aan is en dan gaan ze fluiten. Vind ik wel grappig. Ik vind het mooi om te zien. Het is ook wel bijzonder dat je iets hebt. De meeste jeugd heeft niks. Die zit alleen achter de computer of zo, maar daar vind ik niks aan. Dus je leven nou niet vogels? Ja, nou, ook weer niet, maar buiten spelen vind ik ook wel grappig. Met vrienden en zo voetballen. En dan zit je er natuurlijk niet. Ja, eigenlijk wel. Goeie. Hoi. Wat ben je man dan? Ja, krassen. Krassen? Ja. Waarom tast ik maar zo'n ding hebben? Ah, leuk. Leuk om aan te prutsen en mee te rijden. En ben je er al zijn best maar op die plaat gang? Ah, nee, dat nog niet, maar bijna wel. Oké. En is dit die broer of die maat? Of, Ah, dat is mijn maat. Oké. Ja. En dat was een ploeg? Ja. Maar ben je dan net te jong voor een ploeg? Nee, ik ben nergens te jong voor.
Ja, maar dan moest er sexy wezen. Ja, maar dat is op eigen trein eerst. Oh ja. En dat was er natuurlijk altijd. Ja. Ja.